Jullie zijn hier al een tijdje bezig. Wat hebben jullie precies geprobeerd? Nou, we hebben geprobeerd om het zand om de potvis weg te spoelen. Om zo een geul te creëren dat hij weer naar buiten wil. En hij lag met zijn hoofd op het strand. En nu ligt hij dus andersom. Maar hij had geen zin meer om een klap te geven met zijn staart. Dus ik weet het niet. Het zin eraf denk ik. Ik heb geen idee. Ja. We hebben het gestaakt 3 kwartier geleden. In het begin had hij nog gewoon lucht en het staartklap en de ogen gingen open. Maar dat is alweer een uurtje geleden. Dus ja, helaas. Ze worden een beetje narig van de herrie. Nou, dat maken wij wel. En als het zand dan weg en ze hebben het idee dat ze een geultje krijgen. Ja, en ze hebben zelf nog de kracht om een klap met die staart te geven. Dan wil het wel eens lukken. Dat is 2 keer gelukt. Alleen nu niet dus.